Oh ja, wat best mooi. Hast wat voor niet toch, dat is kost. En wil je hem een plant, een bosje bloem is wel leuk, hè? Ja, zei iets. Echt hoor. We wonen even verfje, maar en alle winkels weer dicht. Dus en zaken zal vast een beetje zo'n testen wat voor kleuren er al je binnen zeker. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En ja, het is vakantie, er is een bom ontploft in huis. Hier net alleen nog, maar let op. Ho Hildo, wat hast je? Een rugzak? Ja, nou. Nee? Hoi. En let op. En hier alles door de kop. Het gaat wel lekker. Van jou op de planning. Wie zullen zo even naar de winkel om een bosje blommen? Tada! Oh ja, wat best mooi. Hast wat voor niet toch, dat is kost. Ja, nou, die ga ik net vaak hoor. Wat dit? Nou is nog groter. Wist hartstikke goed. Maar wat ik vertel is zo hoor. Wie zullen een bosje blommen? Jee, want Kost toen zeker ik hoor. zeker schilder challenge. Ja, doe mij staan ik wel even hoor, dat mij wel. Oh, ik net! En nou hier met het idee, vorige keer hebben we natuurlijk al kwaf tekenen. Ja. En nu leek het dus wel leuk om een bosje blom naar te schilderen. Ja. Ja. En Ildo is net helemaal in haar hum de laatste dagen. Dit is ongeveer de tweede dag dat ze zo is. Wat is het alweer onder de hand? Oh. Wie zaken die ontslaan? Zaken, dat mij net, hè? Nee, maar Hilda, we komen weer te trouwen. En toen dit trouwens weer waarom? Toen die ik echt zat te denken, waarom? Maar toen is het cool. Maar toen ik net te slaan, hè? Hé, je moet beide net slaan. Door mij een kroep, is weer kleer. Hè? Zaken even. Goed zo, jongens. Maar wij zullen dus om een bosje bloem die we naaischilderen kennen. Ik ben heel benieuwd, ja. Oh, lekker. Oh, massage. We hebben een peerkwastje, maar net heel vol. Hè? Ja, verf hebben we ook nog. En wit papier wel. En een bakje. Er is hier een leeuw in mijn huis. Hilda is aan het oefenen met de rrr. Hilda, probeer eens. Nog een keer. Jij hebt nog een beetje op die naar jaren. Love you. Ja. Goed zo. Zeg maar Jara. Ja. We gaan dus even de jas doen, want dan gaan we even naar het winkelcentrum om kwastjes en een bosje blommen. En dit wordt weer een challenge, dus ik zou zeggen, ga alvast uit om een bosje blommen en toch eens naar schilder je een bosje blommen. En dan gaan we kom je in de volgende vlog. Ildo, kom, we gaan naar de winkel. Kom. Wat is het eerste bij de winkel? Ik. Wat is het? Ja, die prikt denk ik wat. Zeg eens even, wat vind je mooi? Dan kun je wasje, maar eens wat vind je leuk? Wat is leuk om na te schilderen? Wat kleuren, sowieso. En wil je een plant, een bosje bloem is wel leuk hè? Ja, gewoon een bosje bloem met kleuren. Ja, zei iets. Ja, maar dit is wel grut. Dat is wel grut, ja. Dit is dan nooit precies, maar Oh, dat roept zo lekker hè? Wie heeft deze dus? Oh, heerlijk. Zei iets. Dan gaat gewoon een iets. Dat is wel mooi om na te. Roze, peers, groen, geel. Die. Ja, leven. Haast al wat vies toe mooi. Leuke kleurtjes al, ja. Oh, sorry. Net de grut. Tulpen. Ja, dat is echt mooi. Kunnen we die of Nou, wie maakt eerst? Die shirt eerst even. Gewoon wat steenskutjes. Oh, shit. Ja, heb ik nog bloempjes. Wat vind je hem leuk? Oh, ja. Oh, dit is ook wel leuk. Echt een bloemcassetje. Dat is best wel kut. Ja, dat is wel aardig werk. Zie je, dit is ook wel leuk misschien. Die? Oh, die had alle kleuren. Ja, deze. Of die? Nee, die is Welke vind je? Of zullen we ze beide met hem? Zullen we toe zijn wel wat moois? Ik vind deze. Ja? Ik kijk. Nou, doen we die. Pak maar. Breng maar naar de kast. Doen we die. Ja, toppie. Nou, ben je tevreden? Ja, die is echt heel mooi. Ja. Tulpjes binnen het voornamelijk, hè? Wacht een mooi lenteboeketje. NAXX.
Ja, dan gaan we een cadeautje voor Ties hebben. Ties is als dit, ja? Nou, zo zien dat die iepen is. Ik weet dat die iepen is, ja? Maar shit, wat is dit? Reaction? Is dit iets bouwen? Oh, dat is een soort Dat is heel moeilijk zat als je een film. Star Wars. Pokémon vond ik leuk, zei ze. Ja, je had een Pokémon boek als je een broer hebt. Oké. En wist als je niks vies, dan zullen we van de week letter. Want er is verder nou net z'n volle iepen op man. Dus hoe is nou net uit wat uit zit je alleen nog echt wat leuks. En dan zullen we van de week letter krijgen. Dit zie ik al even van jongens aan het zo. Ja, die is leuk, hè? Nou, we zullen even stringen. Nee, we kunnen worden joks. We kunnen net echt wat fine zaken, hè? Maar van de week letter dan maar even shit. Ik denk er weer komt een camper, hoor. Een camper? Hey. Wacht, hele joekel druk. Maar een kader erachter. Wow. Nou, wij zullen maar even naar Beppe Klaas, want we zoeken nog een kwastjes, maar die hebben we hier echt net voor, helaas. Maar volgens mij Beppe. Beppe had nog wel gewoon het jaar, dus we zullen even naar Beppe Klaasje om kwastjes. Daar gaan we gewoon van u. Beppe had altijd alles. Beppe had altijd alles. Al wie het net haar, gaan we gewoon naar Beppe. Beppe had altijd. Echt hoi. Doei. Dat is mijn kamer. Echt hoi. Klik, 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 klik. Hoi. Doe dat. Een badje. Nog een. Nou. Hier. Hallo. Dat is kut. Nou, zullen we dan bij Beppe die kwastjes had. Ze mem de beestjes even eraf. Ja. Leuk stutje, hè? Dat is wel lekker. Beppe is er net. Paken is er wel. Zou je mooi paken? Hallo. We wonen even verfje, maar en alle winkels weer in dicht. Dus we gaan een boeketknijf schilderen. We gaan een boeket kocht bij de winkel. Ja. En dan gaan we alle twee die knijf schilderen. Ik ben wel benieuwd. Ik zie wat ik schilderen had. Wat had het schilderen? Wow, echt? Ja, maar er even verder was, denk ik. Dat is van een miserabele. Dat is van de wc. Wauw. Dus Cool. Paken, die had ik wel tekenkunst, hè? Ga een beetje van Paken. Nou, dan maar wat. Daar zijn wat verschillende keuzes, zeg maar, hè? Ik doe het ook al, ja. Nou ja, dan kun je een beetje wisselen. En dan doe ik meestal kleur. Ik krijg deze bak wel in mij nemen, want dit is ook wel handig. Ja. Nee, en dan neem ik mijn man die bak wel bij mij hierheen. Zit dat erop? Nog beter. Top. Oh, ik ga nog dat sketchboek. Ja. Ik zal nog goed in de beestje, dan kun je met Paken en Beppe praten. Doe ik de beestje. Nou, sure jongens, ik zal even de tafelverf kleermaatje. En de blokjes even in een vaasje doen. En dan maar Ildo eerst even verven, hè? Ja. Die toch die laten we eerst even verven. Dan kunnen we even naar wat eten. En dan kan die op bed. En geven we dan uw kunstwerken maatje. Lukt het hier nou? Oh, wat maakt het mooi. En zaken is alvast een beetje zo'n testen. Wat voor kleuren er al je binnen zeker? Ja. Dus er is je wat jaren bedijn, hè? Oh, dus het tekent terug het Ruud hennen. Ja. Wat leuk. Wat leuk. Cool. Nou, dan zal ik even het eten kleermaatje. Giet Ildo daarna op bed. En dan geven we daarna uw schilderopdracht van. Schilder je een boeket. Doe je mij? Hey jongens, het eten is klaar. Oh, dat is leuk. Even handjes wassen. Dit staat hier een meisje. Ik heb mijn aanstel even verder, ja? Even hand wassen, de eerste eten. Dit ga ik ook maken. Zal ik de krukken zetten? Vind je dat mooi? Heel mooi, jongens. Lucas? Dit ga ik ook maken. Olieverf, hè? Denk ze mijn kleerschap? Zo. Was je de handen maar. Ja, dan kun je je hand lekker even wassen. Dan vast je met mijn verf weg. Ja, dan was je het dan maar even eten. Dat is wel fijn. Oh, ja. Goed zo. Zit ook een nagel, denk ik. Nou, maar is nog even verven. Gaan we handjes wassen. Gaan we eten, joh. Lekker eten alweer. Lekker eten. Oké, jongens. Ildo lijkt op bed. Als je zak, dan zo een vestje weer onder. Oeh, ja. Doe mijn, hoe heet het woord? Trui uit. Zat heen. Ja, leuk. Ek uit. Ja, dat is een goed idee. Ik wil lekker zwart heen. Ja, doe maar mooi, want deze past die was doe maar mooi. Dan kun je lekker die gong gaan. En we gaan dus dit boeket, maar ik nog een beetje bijdraaien, jongens. Of maar wat verrooien, want we kunnen hem nou nog een beetje aan. Dan kunnen we er net meer omkomen natuurlijk. Maar... Nou, ik ken hem een beetje was gekild weer.
Ja, dat denk ik een beetje dat dit het idee werd, hè? Oh, Maar we sjuggen hem ook al vanochtend, Waar hè? je roos? Zaken sjut hem zaak. Waar je roos? Ik sjug hem zaak. Maar dat meidje, maar wiet en reet. En Jara sjut hem zaak. Dus we sjuggen hem al van de andere kant. Maar het is dus, maar ik dan net beter samen. Was toen worst? Ja, dat mij ik. Sjut door Jara, denk ik. Ja. Ik doe wel de vaas weer op, denk ik. Je mij? Dat ik Ik net. zo'n stukje van de vaas af. Oh, dat ken ik, ja. Dat denk Ik doe net de fase, omdat dan... Dus Linda Blompjes. Dat kost me heel veel te Ja. Nee, alles is Een goed. stukje, denk ik. Best. Ja, of niks. En ga je me eerst kleuren of gaan we voor het verder? Deze kleur. Ja, kijk. Ik maak het lid. Nou, let's go. Maar dit broek van oranje. Ja, alles mij. Doe maar eens helemaal zo als het zelf was. Niks Dus is het is fout. net precies dezelfde kleur en zo. Nee, dat hoeft net. Mij, maar dat hoeft net. Dan was er in eigen ding van mij. Oh, dat ligt nog een beetje Goud. goud, zaken. Goeie ontdekking. Wauw. Ik heb zo'n beetje deze nog. Die moet ik ook een beetje goud geel. Deze. Ja, of die? Ja. Mag ik een bakje met wetten pakken? Was een Ja, schimmer? het is zo met Een doekje? Ja, doe maar een bakje met wetten. Hoe maak je dat over roos? Wiet, maar Reet. alleen een waagje wiet. Dat moet niet leren. Nee, ik heb geen wiet. Dit is wie toch? Dit is zo. Nee. Dat is wel wiet. Wiet, maar Reet. reet. Die reet. Een beetje die oranje. Maar dan krijg ik wat voor soort kleuren als het aan het gaan wordt. Dus heel veel wiet. Ja. En heel min reet. Oh ja, Dit dat doet echt lastig met verfje. Vind ik kijk. Ik vind mijn kleuren dan nog wel te dwaan. Maar dan aanzien maar dat ik nog. verfje. Ja, dat is best lastig. Ja, dan koest ik wetten de vaas net dan. Oh, dit is En echt... nu doen we eerst de stengels steeds maar. Dit is echt een goede roos voor die tulpje met shirt. Oh, dit is wel heel mooi, hè? Wat echt mooi, Jan Gras. Precies die. Wil ik een moestie. Oh, Ja, Dat is ook die dan. dat is ook dit waar, Ze ja. vallen bij En me. dan staat er nog een druk kreeg bij, dan wordt het donkerder roos. Ja? Dat is de eerste lichtroze roos. Dan wil ik eens naar de Maar ik weet kwast. ook net hoe deze verf is. Ik doe wel eens naar de kwast, want deze is net meer... Dit is echt... Dat is wel goed, maar. Oh, maar dit is echt moeilijk. Ja, dat is leuk betocht, maar het is wel ingewikkeld. Maar ik bedoel die ik nou meidje maat, die is moeilijk. Maar wie meidje? Wie meidje hetzelfde? Ja, maar ik bedoel van, ik ben daar al en dat is echt moeilijk. Ik meidje gewoon wat roos. Kleur. Oké, ik kan ook dit. Ik ga nou dit. Oh, dat is echt mooi. Ja, dit. Sure? Oh, dan begint echt mooi bij de onderkant, jongen. Wat toek. Ja. Zo is Ik het. maak je geen bloem, ik teken hier gewoon, maar dit doe ik gewoon wat kleur. Ik vind het hartstikke mooi om te doen zaken. En die krijgt licht vorm. Hij is slechts een boeket, dus bij u is nog net. Wow, man. Zo zie ik wel mooi. Nou ga ik echt de kleur van die. Sure. Ja, sure. Dat is de shell. Snapt het al. Klasse, jongen. Dit is mijn basis. Nog kleurtjes. Ik ben wat verschillende kleuren green ontmengen. Dan kan ik wat trok wat hennebroeken. Dan is het al dezelfde kleur. En als je nog een kwastje hebt. Mooi lidskwastje. Ik mengen. Dan kan je verschillende soorten kleuren green maken. Dus ik zie daar de stengeltjes mee doen. Want er zit heel wat verschillende soorten kleur green in. En ik ben inmiddels af. Oh, mooi ja. Blauw? Zaken die nou blauw. Blauw Oh, met mooi. green in Met een beetje, hoe noemt dat? Turquoise? Blauw met green. Ja, turquoise denk ik. Heel mooi. Oké, nou, let's go. Green, maar wit. Green bij wit. Geen idee. Maar Nou, dat is een echt ding, denk ik. Ja, dat denk ik. Kijk, ja, dat is wel mooi, want er zijn alle verschillende soorten kleuren green. Zie je dat wel? Alle verschillende. Maar ik maak je nou van green en planten, hè? Ik moet eigenlijk weer stengels voorstellen die green nou neem. Die stengels bij de green? Ja. Ja, hij En krijgt dit hek. Dit hek. green stengels. Dit hek. Ja. Ik ken ook een heel prettige kleuren bij green wel. Heel Ja. prettig. Oké, Beetje mijn basis is echt twee eindelijk. Dit is wie het is. Ik kan ook donkergreen. Heel mooi, ja. Oh, is echt mooi, die blond echt specifiek uit. Ja, dat is heel mooi. Dus Ja. deze hier is die. Ja, daar is al En je. daar heb ik die. Ja. Die is die. Dan ben ik peersen. En die is die. Of ga ik dit zo? Maar dat is sowieso zo. Ja, sure. Dit is die. Deze is die. De oranje. Ja.
Mooi, mooi. Dan komt het verven in het moeilijkste deel, vind ik altijd. Oké, ik pak eerst gewoon een mini-kwastje. Maar ik vind het zo leuk en wel lekker knutselen, hè? Ja, leuk. Mooi, Ik lekker. hou eigenlijk net van knutselen, maar als verving geeft door. Verven is wel leuk, hè? Ja. Dat was net zo'n knutselaar was, hè? Nee. Dan zie ik dit natuurlijk nadien. Ja, even. Dat is het hartstikke goed zaken. Maar... En zeg eens mooi leren wat voor kleur als krijgt als alles trokken doet, hè? Is dat een beetje leren? Ik kan over straks 4 kleuren eroverheen, hè. Oké, Of dit is hetzelfde. maar deze dan de die. boeken. Ja, maar ja. Ja, dit is dus dezelfde dan die. Oh nee, dus krijg ik een oren. Maar misschien, je al deze kleuren? Ik mijn bioklein. Ik heb geen idee. Nee. Alleen Krijg een poepkleurken worden. Want vaak is het heel veel kleur bilken, maar het wordt vaak een beetje een poepkleurken. zo denk ik oranje wie. Ja, die maar eens, jongen. Voor nota is het wel vet. Kijk, ik denk dat via is zo mooi. Ja, maar als het nou zo heel voorzichtig uitstrikken, dan was het misschien wel een beetje zo. Zo doen we dat de groene, dat binnenste. Zo, dat is de stengel, zo dit is de plant. Oh ja. Ja. Wel leuk. Dan ga ik nog één keer mengen, maar prettig kleur. Zou dit handig wezen? Waterverf, maar dit vast Nee. net. Dat is ook net droog eigenlijk. Zo worden dezelfde types verf droger dan die weer. Ja. Dat is het mooiste. Oh nee, nu ga ik een bruinbie. Dan denk ik echt dat het elkaar kleur wordt. Die kan zo goed doen. Maar kaakkleur is kleur, hè? Ja. Ja. Nee, dit moet niet grinen. Was het een verrotte tak? Ik meng nou gewoon echt alles droogwassen. Ik denk net dat dit mooi wordt met reet, donkergroen, bruin, zwart en licht en donkerreet. En licht reet. Ik denk net dat dit heel mooi wordt. Ik ben heel benieuwd. Het kan mooi worden. Ik kan hopen dat het zwart sowieso. Dus ik denk dat het meer zwart wordt. Dit is op Hoe krijg ik het meer peers, ja? Wat maar weer naar weer terug dan? Weet Ik ga gewoon alle kleuren wiel voor mengen. je? Kijk het dan? Nou, het alleen maar heel blauw. Ik wil wel meer peers. Wat dan kleur ik terug. Ik ga haast alle verf opmaken, maar oké. Wie wat lijkt naar wat broek, hè? Ja. Nou, dan ga ik geen kwastjes broek, hè? Ik ga dit niet zwadden. Saki. Mijn haar is vol mooi ermee. Nee, dan zeg ik nog alles in, hè? Ik ga dat wat vaker doen. Het wordt zelfs al een beetje hutmine verf wat ik er als eerste op die... Ja, joh, dat droegt al wel een beetje op, hè? Wauw. Lees maar op het oor te droegen, hè? Oh, ik ben echt zo bang dat het val wordt, hè. Hoor dat wel net, hè? Dus toen wel lekker even in het chill, joh. Ga weer nog lekker even terug. Dit was hier dan. Best. Lekker even in het chill. Ik vind dat het toch heel lang dier, want Zaak is ons net zo'n knutselaar. En die had er net zoveel geduld van. Maar hij had heel best zo goed zijn bij zien, dan net Jana. Vind ik echt. Super. Ik denk dat ik de vaas in een kleur dan doe. En laatst stuk ik nog zoenen. Oh ja. Ja, want op TikTok zei hield hij het zoere wat met de vriezer erbij. En dat had ik niet. Ja, dat pak ik zo wel. Ik denk dat kleur. Dan liep het echt van nergens. Ja, dit is mijn. Zo. Ik ben wel tevreden die ook. Oh, die is zo leuk. Wat cute, toch? Heel. Echt vage kleuren en verven vind ik echt super leuk. Nou jongens, ik ben heel benieuwd. Ga je hem dit thuis nou echt doen? Stuur even een foto van je creaties. Dus meisje hebben een fotozaak. Creaties. En dan laat ik die volgende keer zien in een van de volgende vlogs. Dat vind ik wel heel leuk. Ik zal even wat speelfest oproemen. Dan kun je jou nog mooi rustig terug in. En zeker aan die soeren maar ook eens even uit de vriezer hebben. Ja, ben ik benieuwd hoe dat dan groot. Dat krijg ik nog helemaal niks aan. Hallo. Ik hoop het. Een ziltje. Ik hoop het. Ik zal even aan het oproemen. Gaat zaken naar de kwastbroek? Shit, dan Oh my god. Nou, ik zeg poetsen. En Jara gaat hem echt kleur. Wauw, Jara. Die is wat meest realistisch, echt qua modeltjes. Die. Ja, maar die van tante is het mooist. Nou, weet ik net. Die is het, du hast het echt qua model, ik die. Min is misschien het kleurrijkst, maar ik vind Saakje ook wel heel mooi. Die had ook alle kleuren broek, hè? Wauw. Goed slagen. Zullen we eens even de zure mat nog weer binnen? Helst dus op? En dan zal ik... De sec erin, maar de sec erin niet? Ja? Moest dat? Ja, en zit de sec open of dicht? Saak had ze erin hier.
Vrije zaken, ik kan die wel helpen. Die weet ik waar het zien zitten. Yeah! Is die goed? Nou, Ik hoop het. Tegelijk. Oh, ze zijn echt koud. ik ben in ieder geval heel hut. Oké. Oh my god! Dan smiet u maar even naar de kant. Dat is wel een beetje vies misschien. Even wachtzaken, hè? Moeilijk op te wachten, hè? Ja, echt. Oké. Ja, zo. Kleine stukje. Oké. Ja, die pakken ze. 3, 1, 2. 1. Ah. Ah. Krijg het maar. Wat ze dan iepen en dan erin. Oeh, dat is zoer. Mintjes krijg het op. Ja, maar je maakt echt... Tje, het is te flexibel nog. Nou, wat een paard. Het werkt net, Je jongens. maakt hier Het werkt langer net. in. Met mij dus zak iepen, denk ik. Nou. Probeer... Doe eens wel iepen in. Doe best mooi bij Klaasje en ik ze mij. Begin dan. Jongens, af TikTok liegt, maar het werkt net, Shibba. Iep. Helaas pindakaas. Ik zal even het spul oprijden en dan... Ik ga even chill, hè? Zaken die Dat allemaal. vind ik grappig. Nou, jongens. Ben je tevreden met het resultaat? Ja. Ik vind minten in mijn haar is het mooist. Ik vind ze al heel mooi. Ik vind heel hard ook nog wel qua kleuren, dacht ik. Ik dacht dat ze een beetje zo de bloemkes dacht had toen ze maken. Wat denk je? Ja. Nou jongens, doe je hem er thuis nou echt, let het thuis wit en dan geef je wel een beoordeel en we ervan vinden, hè? Maar nee, ja, dat is wel leuk. Ik vind het minten vind ik eigenlijk net echt heel leuk. Ja, dat is hartstikke mooi die Ja, in. alleen ik bedoel van, je zit haast net ergens waar ik onverse. Dan zo bedoel ik het. Oh, nou, men vindt hem hartstikke Dat mooi. laat men dus wel heel goed. Ja, maar hoe oud ben ik en hoe oud ben je? En hoe vaak hast Dat je is als een 40. Nou, dat is raar hoe dat nou. Ik ben net jaren, maar het is wel Die zo. height is 40. Die height is 40. Hey jongens, we hadden een skitterende dag gewoon. Vakantie goed in luid. En morgen hebben we wel wat leuks hebben we het, hè? We gaan morgen heen. Sanja, Beppe, Safari. En dat wist ik nog net. Nee, Ik kijk naar net. Beppe Klaasje wil graag met alle bandjes naar Science Safari. Dus ik geef hem morgen heen. Maak je wel een mooie dag van. Hey, wij soms is hè? Voest nou leuke vlag. Abonneer je. Zet blauw toen omheen. Heb je het net chillen gedaan? Downloaden. Van Tablet. als telefoon. Online zit voor. Hey hoi! Doei!